Ik ben Thomas Kuipers en ik ben beeldend kunstenaar. In het Stedelijk Museum laat ik een werk zien dat heet I Didn't Join. En het verwijst naar een hashtag van een groep Twitterberichten die vorig jaar verschenen. Op die Twitterberichten waren foto's te zien van soldaten die protesteren tegen een Amerikaanse inmenging in de burgeroorlog in Syrië. Soldaten die zichzelf anoniem achter een wit vel fotografeerden met een boodschap waarin ze zich uitspraken tegen inmenging in die oorlog. En na een week kwam ik erachter dat de eerste van die berichten die online kwamen, dat die geanceneerd waren door een Syrische pro-Assad hackersgroep. Ja, dat vond ik wel interessant, dat ik dus een hele verzameling beelden had. Maar ik wist in één keer ook niet meer vanuit welke kant die geschoten waren. En ik ben vanaf dat moment ook zelf van die beelden gaan maken. Ik heb een paar legeruniformen gekocht en ben in dezelfde beeldtaal ook die beelden gaan maken. En ook op Twitter gezet onder dezelfde hashtag. Ja, die kregen ook dezelfde waarde als al die beelden die er al bestonden. Of ze nu waar waren of niet waar. Werden in dezelfde stroom meegenomen. Je kan daar heel erg iemand zijn gedachten mee sturen. En ik denk dat er in deze tijd heel veel misbruik wordt gemaakt van de mogelijkheden die dat met zich meebrengt.